een hele fijne kerst en een heel erg gelukkig nieuwjaar. Ja! Yes. Yeah. Maak plezier, doe wat je niet laten kan, maar doe niks wat je moeder ook niet zou doen. En yes. Be brave. Tot dan. Mijn kerstgroet aan jullie. Geniet ervan. Je leeft maar één keer. En hou iedereen tevreden, want er is al genoeg puin op in de wereld. Nou, lieve mensen, het kerst komt eraan. En dat moet ik heel eerlijk zeggen, ik kijk er ontzettend naar uit. Ik hoop jullie ook. Merry Christmas, wees lief voor elkaar. En dan alvast een heel gelukkig en fijn 2017. Dikke kus. Nou, dames en heren, ik hoop dat jullie de feestdagen allemaal gaan overleven. Hè? Alle stress die daarmee te maken heeft. Het voorbereiden op de kerst, op oud en nieuw. En dat jullie vooral een fantastisch 2017 hebben met heel veel mooie muziek. Dat vind ik het belangrijkste. Ja, ik wens iedereen een heel mooi, gezond en liefdevol 2017. En een hele fijne kerst. Jongens, laten we een beetje lief zijn voor elkaar. En genieten van deze kerst. En hopelijk gaat het een beetje sneeuwen. Maar waar het bij kerst om gaat is natuurlijk vrede op aarde. En laten we dat maar eens in de praktijk brengen, dat we lief tegen elkaar zijn. En ook vooral, er zijn natuurlijk, ja het is toch een zware moraal, maar er zijn natuurlijk heel veel vluchtelingen en de wereld is aan het veranderen. Dus laten wij in ieder geval als individuen goed zijn voor elkaar en voor de wereld, dan is het een fijne plek. Want er zijn natuurlijk in het Midden-Oosten en allemaal heftige dingen aan de hand. Waar wij indirect misschien toch wel meer invloed op hebben dan we denken. Dus laten we lief zijn voor elkaar. Vrede op aarde.